Er moet meer aandacht komen voor geweld tegen vrouwen. En dat doet Nienke Mook, plaatsvervangend korpschef van de politie Limburg, de hele week op rode pumps. De afgelopen 5 jaar zijn in Limburg 16 vrouwen slachtoffer geworden van femicide. De meeste vrouwelijke slachtoffers worden gedood door hun partner of ex-partner, in mindere mate door familieleden. Het geweld vindt vaak plaats in de eigen woning. Rode hakken staan symbool voor de slachtoffers van femicide. Dus voor de vrouwen die vermoord zijn omdat ze vrouw zijn. En die dus eigenlijk hun verhaal niet meer kunnen vertellen. Om dat een stem te geven draag ik tijdens Orange the World mijn rode pumps. De moord op de 17-jarige Lisa staat nog vers op het netvlies. Maar ook in Limburg werden de afgelopen 5 jaar 16 vrouwen vermoord. Grootste uitdaging voor de politie is om alle mogelijke signalen en meldingen met elkaar te verbinden, zodat er een reële inschatting kan worden gemaakt voor vrouwen in nood. En het concrete verbeterpunt voor de politie is om, punt 1, voldoende mensen te hebben met voldoende kennis en expertise op dit gebied. Om te weten als je een aangifte opneemt of een melding hoort, dat je denkt, oh, hier moet ik extra op letten, want hier kan wel meer aan de hand zijn. En uiteindelijk die meldingen niet afzonderlijk te zien, maar echt van die incidenten het patroon te zien. En dat heeft zij met haar leven moeten bekopen. Zoals helaas vele vrouwen voor haar dat ook hebben moeten doen. Amsteraden en Kerkrade beleefden recentelijk nog traumatische moorden op vrouwen. Toch ziet de plaatsvervangend korpschef van de eenheid Limburg niet dat die ervaringen zich vertalen in een maatschappelijke norm over wat aanvaardbaar is en wat niet. Ja, ik maak me zorgen. Dat is ook waarom ik deze dagen mijn rode hakken draag en aandacht voor dit thema vraag. En als ik dan kijk naar het afgelopen jaren in Nederland en om me heen kijk, dan denk ik, we hebben met z'n allen een rol om aan te spreken, om te bespreken als er sprake is van bijvoorbeeld seksistische opmerkingen. En daar hebben we met z'n allen ook een sociale rem te zetten en af en toe lijkt het alsof die wel ontbreekt.